Het is een heerlijk seizoen ontnauwd en deze keer gaat het super met VC Sneek. In de eerste set winnen ze uiteindelijk maar een riante marge met 24-9. De tweede set gaat een stuk dreger. Snits komt nog weer om van 10 section rond 18 league, maar verliest uiteindelijk toch die tweede set met 24-23. De punten liggen hier van Klaske Sikkens, maar de skiertjochter oordeelt oors. De derde set wordt opnieuw een prooi voor de jonge ploeg van Petra Groenland. Jouw topspeelster schietrekken Arune Simber, maar het rint boppen verwachting toch wel goed. Ek nou, Snits wint de derde set met 24-9 en komt dus op 2-1. Nog in je set te pakken dus voor de Snitsers. De vierde set wordt wel weer spannend in Flamingo, de ploeg uit Gennep. Lang liep het league op te gaan, maar Snits sleept de oerwinning met 26-24 binnen. Bij het tweede matchpoint is het rekken. Terug de oerwinning lult Snits krap tweede, maar 4 punten heeft staan op de nummer in Sliedrecht.